zijn hier op Wijnhoeve de Kleine Schorre, een wijngaard in Nederland. De Kleine Schorre zit op het eiland Schouwen-Druivenland, natuurlijk het noordelijkste eiland van Zeeland. We hebben inmiddels 8,5 hectare druiven staan, daarmee zijn we de grootste van het land. Wij produceren jaarlijks gemiddeld ongeveer 40.000 flessen, maar we zijn nog groeiende. Wij verwachten dat we met de opbrengstflessen verdubbelen in de komende 5 jaar. Ik word de vierde generatie op het bedrijf. Ik kwam in 2001 van school met één grote wens, het landbouwbedrijf van mijn vader toen de tijd overnemen. En dan krijg je eigenlijk negatieve adviezen doordat het gewoon in de landbouw slechter gaat. En zodoende zijn we nu eigenlijk nog steeds bezig met die overname. We hebben het hele bedrijf omgeschakeld, puur om de reden dat het in de landbouw niet ging. Dus vernieuwende dingen gezocht. Je moet je voorstellen, het hele bedrijf is omgeschakeld. Dus er zit een hele grote investering achter natuurlijk. Banken vonden het moeilijk om direct te investeren in het bedrijf, doordat wijnbouw in Nederland in hun ogen nou niet iets was waarop ze op konden vertrouwen. De toekomst zie ik vrij rooskleurig. Het is natuurlijk, we zijn afhankelijk van het klimaat, maar als dat allemaal goed gaat en we gewoon een mooie kwaliteit wijn op de markt kunnen brengen, dan voorzie ik geen problemen.